Wat is goed, broskies? Mijn naam is Dweestar. En je kijkt naar de topscorer van de Bundesliga 3. In the darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This what I need to know. So take my hand and let our fears go. Dit is trouwens de spelerscarrière, man. Ja, man. Maar goed, zoals ik al zei, ik ben de topscorer van de Bundesliga. 3 kijkers aan. 5 doelpunten. 7 wedstrijden. Ik had het liever anders gezien, man. Gewoon 7 doelpunten, 5 wedstrijden. Het is wat het is. We zijn pas begonnen. Maar Wunderlich heeft ook 5 doelpunten. Der Strof heeft er ook 5. Dus we hebben concurrentie, dat sowieso. Maar we staan bovenaan, dus we gaan niet klagen. 17 jaar. Wow, wow, wow. Qua assist, doe ik ook mee, of niet? Even kijken. Doe ik mee. Op plek 14. Ik heb er pas 1, bro. Dat... Oké, we gaan even kijken naar het schema. Het schema voor deze aflevering. Jullie weten hoe het werkt. Elke aflevering speel ik 4 wedstrijden. De eerste wedstrijd is tegen Victoria Köln. De tweede is tegen Kaiserslautern. Een mooie. De derde is tegen... Wie is dit? Lübeck? Ja, man. En de laatste is tegen Waldhof. Oké, dat is het schema. En we gaan even kijken. Hoe goed is Victoria Köln? Victoria Köln, wij staan op plek 16 met 7 punten. Victoria Köln staat op plek 2 met 16 punten. Dit kan nog wel eens een lastig verhaaltje worden, man. Nou goed, we gaan even kijken. Hebben ze een... Wunderlich, helemaal vergeten. Wunderlich is op plek 2. Vlak achter mij. Bro, even kijken. Qua assist, Victoria Köln. Ik zie, ja, Bunyaku. Ja, man, op plek 15. Ook vlak achter mij. Hey. Dit is een lastige, want ze staan op plek 2. Ik weet niet wat ik... Ja, weet je, sowieso voor de mensen die zeggen dat ik moet worden uitgeleend of een transfer. We blijven sowieso minimaal 1 jaar. Want ik wil wel, weet je, mijn loyaliteit tonen. Want anders, weet je toch... Even kijken, doelstellingen. Heb ik al iets bereikt of niet? Geef de assist voor minimaal 5 doelpunten voor het team. Ik heb volgens mij... staat nog niks, hè? In ieder geval, volgens mij heb ik dat nog niet. Bro, oké. Sta ik op 17%? Percentage schoten doelpunten. Ik sta op 17. Dat is niet echt hoog, man. Behaal een gemiddelde beoordeling van 6 of hoger. Nou, ik heb een 8.4. Dat gaat lekker. Ik verwacht dat je dit seizoen minimaal 8 doelpunten maakt. Ik sta op hoeveel? 5 toch? En er wordt verwacht 27, omdat ik nu al 5 heb. In 7 west. Oké, doelbereik. Wacht even. Het staat erboven. Primaire doelstellingen, doelbereik. Secundaire doelstellingen, doelbereik. We hebben het al bereikt. Ik ben nu een 71 algemeen, maar ik heb wat ontdekt. Ja, tenminste ontdekt. We gaan even wat kijken. Waar kon ik dat ook weer zien? Volgens mij was het hier, hè? Ja, kijk. We hebben een paar kenmerken die we kunnen aanvinken. Verre inworp, vroege voorzet en schot buitenkant voet. Helemaal vergeten, man. Ik weet niet eens hoe lang ik dit gaat, maar we gaan het gewoon sowieso gebruiken, maar... wat is goed voor ons? Harde vrije schop heb ik nodig eigenlijk, man. Geplaatst schot wil ik ook. Krachtige kopbal wil ik ook. Omhaal wil ik ook. En voor de rest... Hernieuwde energie, sowieso. Ja, voor de rest... Nee. Dus zoals ik al zei, de eerste wedstrijd is tegen de nummer 2, Victoria Köln. Dit kan een lastige wedstrijd worden. Starpack Speler van de Maand Award voor augustus. Volgens mij is dit mijn tweede award. Speler van de maand, nummer 2. Team of the week. Waarom niet in het Nederlands? Dit is anyway, ik heb er al 5. Huidige waarde 7.5. Ziet er goed uit, man. Ziet er lekker uit. Even kijken, wat is dit? Man van de wedstrijd. 4 keer. 4 keer man van de wedstrijd. In de basis speel ik sowieso. En trouwens, voor de mensen die zeiden... ja, ik vroeg dus aan jullie, hoe kan ik een voorzet geven door de lucht? Ik ga even snel kijken, man. Ik ga even heel snel kijken, want jullie hebben, weet je toch? Jaden van Gils. Rubinho den Hertog. Gruwelijk naam. Naval Ait Kassi. Trixie W. Jesse Silver. Simon Gert Faber. En Keremot. Allemaal zeiden jullie L1 plus 3 hoekje, dus echt waar. Dank jullie wel, man. Want we gaan het zien. We gaan het sowieso gebruiken. Ik heb het nodig. Maar we gaan het opnemen tegen de nummer 2. Dus ik weet niet of het van pas gaat komen, maar sowieso wel... In deze aflevering, man. We hebben 4 wedstrijden. Ik heb mijn koptelefoon opgedaan, want we gaan. We gaan, bro. Hey, en vergeet trouwens niet om een duimpje omhoog achter te laten, man. En abonneer als je nieuw bent, man. Ja, man. Hey! Belletje aan, bro.
De eerste wedstrijd van deze aflevering. We spelen thuis en we gaan het opnemen tegen de nummer 2. Hey man, ik wil echt promoveren, maar dat gaat het niet worden. Tenzij we echt een hele goede run. Je weet toch, van alle wedstrijden op rij gewonnen. Dat gaat sowieso niet gebeuren, maar promoveren gaat het niet worden, man. We gaan het opnemen, zoals ik al zei, tegen de nummer 2. Dit kan lastig worden, man. Oké, we gaan even kijken. De opstelling van Ferro. Ik zie niks opvallends. Verman, speelt hij normaal gesproken? Even kijken, Bunyaku speelt, Wunderlich speelt. De twee beste spelers. Ja, voor de rest, ja. We moeten kijken, man. 4-5-1 formatie. We gaan het zien. We moeten het wel... Oh, ik heb er niet eens om gevraagd. Wat de... Bro. Ja, daar is hij. Dat kan mijn paas zijn. Ja, netjes. Netjes. Oeh! Eerste kans. Redding. Redding. Gedeeld koploper qua doelpunten. Ik wil gewoon in mijn eentje aan kop. Ik had hem kunnen geven. Oh, wow, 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 wow. Kom die bal aan. We gaan gewoon vragen om die bal. Tuurlijk. Ik ga hem meteen doorgeven. Niet... Oh man, man. Ik moet deze kansen afmaken, man. Er is niet meer dat ik kon doen. Hé, mijn coach. Gewoon netjes, netjes. Oké, netjes. Maar dat ik moet afmaken. Dat is mijn tweede grote kans, hè. Volgens mij. Yo. Wauw. Ik wist het. Ik had waarschijnlijk naar rechts moeten. Deze keeper redt gewoon ineens alles. Wie is dit? Neuer of zo? Kom op nou, man. Kijk wat hij doet. Coach, sorry, man. Ik heb gewoon een paar mooie kansen. Ik heb het verpest. Als we deze wedstrijd verliezen. Ik heb alleen maar positiviteit, man. De manager heeft alleen maar goede dingen te zeggen. Maar ik heb gewoon mijn kans gemist. En dat kan echt niet, man. Ik weet, ik ben... Begin van mijn carrière, 17 jaar, toch 71 algemeen, maar die kansen die ik heb gemist, die moet ik eigenlijk wel afmaken. Gewoon, ik ben gewoon heel eerlijk, dat weten jullie, maar... En we spelen tegen de nummer 2, dus weet je hoe lekker het zou zijn als we kunnen winnen van de nummer 2? Geef hem op, ja goed zo. Wacht, wacht, wacht. Yildirim. Yildirim. Yildirim! Kijk, zie je? Zie je? Dus hij moet hem harder geven erlangs en dan kan ik gewoon doorlopen. Waarschijnlijk is dit, als hij hem kan op... Oké. Wunderlich heeft ook... Nee, oké. Ik heb hem nog. Skill moves van... Oké, wacht. Ik ga... Oké. Die keeper en die... Oh! Wat dan? Wat? Heb ik een... Wat? Yo, scheidsrechter ook, man. Ik geef hem terug. Kut. Yildirim. Wat? Hey! Oké. Dat is het einde, want dat kan echt niet, man. Hij heeft gewoon die hele aanval gewoon verpest. Hij stond gewoon echt buitenspel, serieus. Jongens, we moeten gaan... Is dat geen buitenspel dan? Blijkbaar niet. Laat niemand open. Lorch. Hoeveel minuten nog? 5 minuten. Als we de bal kunnen afpakken... Ah, nee, nee. Wunderlich, nee. Niet teruggeven. Niet teruggeven op... Nou, dat is Wunderlich. Is het buitenspel of gaan we verliezen? Wunderlich is de nieuwe topscorer trouwens. Ook nog eens dat. Hij gaf hem terug. Het lijkt op buitenspel. Het is het waarschijnlijk niet, want die nummer 19 stond daar. Ik heb 3 kansen. Minstens 200% kansen gemist. We verdienen het, ja. Maar een 0-0 is gewoon terecht. Yildirim. Waarom geef je hem op? Ik ben echt heel teleurgesteld in Yildirim, maar ook in mezelf, man. Ik heb... Wacht even, kom op. Ah! Ik heb gewoon 2 hele grote kansen gemist. 1-0, en we verliezen gewoon. En die Wunderlich scoort gewoon echt in de laatste fase, slotfase. We verdienden gewoon een punt, minimaal. Een 7.9, ik ga niet klagen, maar ik heb gewoon niet gescoord. Dat is gewoon niet goed. Je leek meer wat rond te zwerven, alsof je geen idee had waar je hoort te spelen. Wat? Er moet wat veranderen, en snel ook. Luister, ik heb een paar kansen gemist, maar dat gaat te ver. Och, ik ben teleurgesteld. Maar ja, weet je, we zijn pas begonnen, man. Even kijken, gaan we omhoog?
balbeheersing, lenigheid en afstandsschoten. Afstandsschoten heb ik blijkbaar nodig. Oké, we gaan naar de volgende wedstrijd. We hebben dus nu 9 wedstrijden gespeeld, toch? Even kijken, 8 wedstrijden en 5 doelpunten. Het begint een beetje... Wat is dit? Haal een verhouding doelpunten schoten van 10%. Ik heb het niet gehaald, 8%. En ik heb geen assist gegeven. Dit is voor het... Ja, teleurstellend. Ik moet echt in deze volgende wedstrijd beter gaan presteren. Even kijken. Gemiddelde beoordeling van een 6 moeten we wel halen. 1 doelpunt. En halen verhouding doelpunten schoten van 10%. Hetzelfde. De volgende wedstrijd is de... Wow. Wacht even. Kaiserslautern. Waar staan jullie? Even kijken. Op plek 18. Wij staan op plek nummer... Bro, waar staan wij? 16. Wauw. Directe concurrent. Oh, ik had zoveel kansen. Ik had gewoon echt een paar goede kansen. Ik heb gewoon niet afgemaakt, man. De volgende wedstrijd is tegen Kaiserslautern. En ik ben gewoon niet langer de topscorer in de Bundesliga 3. Dat is nog erger, man. Ik was gewoon de nummer 1. Na 7 wedstrijden. En nu is het gewoon wonderlijk. Maar we hebben weer een kans om te scoren. Ik heb gewoon echt gewoon 2 doelstellingen gewoon niet behaald. Even kijken. Victoria Köln is gewoon een nieuwe koploper. En wij staan op 16. Oh man, als we konden degraderen, dan zaten we dus nu gewoon in de problemen. Gelukkig kunnen we niet degraderen, maar we gaan ook niet promoveren. Jammer man. Dit zijn de 11 voor Kaiserslautern. Even kijken, zien wij bekende spelers? Lusek of zo? Nee man, laat maar. We gaan even kijken naar de formatie 4-4-2. Dit is sowieso een lastige formatie, sowieso. En dit is de formatie van Ferro. Even kijken, zijn er veranderingen? Volgens mij weer niet hè. Volgens mij gewoon... De coach kan best wel een keer iets veranderen of zo, man. Ik ga weer vragen om die lange bal, als het kan. Ja hoor, hij werkt wel. Niet de bal kwijtraken. Korp. Ja, die paas was veel te hard. Zag je hoe hard die paas was? Nu... Kijk hoe hard die paas is. Nee, man. Nog een schot. En richting de keeper. Nee, kom op. Kurt. Korop. Heb ik een assist? Niemand is scherp. Inclusief ikzelf gewoon. Niemand is scherp. Gewoon echt niemand. Maar ik heb wel plus 1 op een paar. Ja, man. Maar... Had gewoon een assist moeten zijn. Geweldige paas. Heb ik niks aan. Moest zijn geweldige assist. Maar het is wat het is. Oké, wacht even. Wacht even. Even wachten. Op het middenveld. Op het middenveld. Heb ik de snelheid nog? Ja, zeker. Zeker weten! Lekker doelpunt. We zijn er. Wonderlicht. Ik kom eraan, bro. Ga weg, man. Nee, man. Ik ben de topscorer. Nee! Ik ben het. We zijn er weer. Lekker. Yo, kijk hier. Ik ga gewoon in mijn eentje, man. Nogmaals het doelpunt van Dweenstar. Eindelijk weer een doelpunt. In de vorige wedstrijd had ik minimaal 1 doelpunt moeten maken. Maar ja, man. Ik heb er gewoon weer 6 nu, toch? Ja, 6, man. Oké, we hebben de voorsprong. Ik heb gescoord. Lekker. Maar ik moet ook een assist geven. Waarom verlies ik meteen de bal? What the... Oh. Helemaal achterin. Open. Hallo, Bachman. Kan iemand hem... Nee, kom op. We hebben die 1 voorsprong. Het zat 1. Van hoe ver schiet hij wel niet? Het staat gewoon weer gelijk. De tegenstander mag te lang lopen. Kijk, hier. Kan lekker teruggeven. Geef hem weer terug. Wat een schot, man. Bundesliga 3. Oh, man. Oké, het is wat het is, man. Overname, geen overname. Oké, 1-1. Kom op, we hebben nog de kans. We kunnen nog sowieso winnen. Kom op. Wat? Hij kwam... Oké, nou... we zijn gewoon weer de bal kwijt. Bachman, Sessa. Bachman, mooie paas. Sessa gaat hem krijgen en dat is het doelpunt. We gaan gewoon verliezen. 9 minuten te gaan en dat is... Ja, we staan achter met 2. Kaiserslautern staat gewoon lager dan ons op de ranglijst. Even kijken.
Maar kijk hoe soepel het gaat. Hier, tik. En dan is hij helemaal open. En ik had in de vorige wedstrijd zulke kansen en ik mis ze gewoon. Ik had twee van zulke kansen en ik mis ze beide, ja. Oh mijn god, echt waar, scheids? We verliezen gewoon met 2-1. De scheidsrechter midden in de aanval. Oké, 4 minuten extra tijd. Ik zag het niet, sorry man. Tweede wedstrijd volgens mij verloren, hè? Volgens mij wel, hè? Ja man, positie, ja, maakt niet uit man. 9.1. Ik heb gewoon een 9.1. En we verliezen de wedstrijd. Ik heb wel gescoord. We moeten een beetje, weet je toch? Ik heb gescoord, dus. Maar mijn team heeft, ja, het is wel lastig man. De volgende wedstrijd is tegen Lübeck. Lübeck staat op plek 19. Wij staan op 17. We hebben evenveel punten. De topscorer bij Lübeck is Benjamina? Ja man, Benjamina. En de man van de assist, Roser. Ja man. Wedstrijd nummer 3. En we hebben 2 wedstrijden op rij. Ja toch, 2. Ja. En we hebben 2 wedstrijden op rij verloren. Ja, de sfeer zit er niet in man. In de kleedkamer. Ik moet je heel eerlijk zeggen. Iedereen is gewoon een beetje down man. We hebben gewoon echt... De vorige wedstrijden, 2 wedstrijden, hadden we kunnen winnen. Dus iedereen weet dat. En we zijn gewoon een beetje teleurgesteld. Vooral in onszelf. We weten dat we wel beter kunnen. En deze positie waar we nu zijn, op plek 16 toch of zo, is te laag voor ons. We kunnen beter. Ik heb ze een beetje laten zitten in de eerste wedstrijd. Tegen Victoria Köln. Maar deze wedstrijd, ik hoop dat ik het kan waarmaken. Dit is de opstelling. En volgens mij gewoon weer dezelfde. Deze coach die verandert helemaal niks. Hij verandert nooit wat. Dit is de opstelling van Lübeck. Benjamina speelt. En Roser op de bank. Dat is voor ons goed. Ze spelen 3... Whatever man. Ze spelen met 3 verdedigers. Dat betekent, ik kan nog wel eens een doelpuntje of 2 maken. Ik hoop het wel. Ik heb ruimte. Is het buitenspel? Ik denk het niet. Dit moet... Waarom? Waarom is die paas zo slecht? Dat was waarschijnlijk de assist geweest. Ik weet niet waarom die paas zo slecht was. Ik weet het niet, man. Benjamina, laat hem niet gaan. Dat is een mooie paas. Wat een slijding. Wat een slijding. Geef maar de bal. Yildirim. Ik voel... Oh. Daar is mijn doelpunt. Lekker. Yildirim. Dankjewel. Dat is echt een mooie paas. Ik was een klein beetje bang, oké? Okay? Jullie weten het. Jullie zagen het aan mijn gezicht. Maar dat was volgens mij die L1 driehoekje. Volgens mij wel, hè? Ja, oké. Okay. Dit is de eerste. Het eerste doelpunt met L1 driehoekje. Dank jullie wel, man. Echt waar. Kijk eens aan. Keurig afgemaakt, man. Ik hoop dat ik eindelijk een keer een schoenendeal kan tekenen, man. Want die schoenen die ik aan heb, dat kan echt niet, man. Maar we staan voor met 1-0. Maar ja, de vorige wedstrijd stonden we ook voor met 1-0. En je weet hoe dat is geëindigd. Hier, tussendoor. Te moeten zijn. Dit is wat ik bedoel. Maar ik wist dat ik meteen moest schieten, want die verdediger zou sowieso de bal afpakken. Corner voor de tegenstander. Laatste kans voor de eerste helft. Als het goed is, gaat de scheidsrechter fluiten. Je zou denken van wel. Scheidsrechter gaat fluiten. Oeh, kijk de ruimte die ik voor me heb. Het mag gewoon echt niet zo zijn. Nog 1 helft te gaan. We hebben 1... Wow. Je moet de timing van je... Oké, dat is verdedigen. Je positiespeel was vandaag behoorlijk. Maar er is nog steeds ruimte voor verbetering. Waarom geef je me een compliment en daarnaast... Bro! Hey, ik had de... Bro! Ik heb hem wel. Ik heb hem... Kan ik hem bij? Ik heb hem. Hij trekt. Nee, hij had hem... Onze... Oh my! Ik kan geen voorzet geven, ik kan geen bal afpakken. Maar waarom is die paas zo slecht? Hebben we de bal of niet? We hebben de bal. Oké, je gaat niet wachten. Je geeft hem zo. Maar! Zo snel. Wacht even. Nu, tussendoor. Tussendoor! En de redding van de keeper. Hey, het zit me tegen deze aflevering, man. Ik probeer het. Kijk maar. Wat meer kan ik doen dan dit, man? Ik weet niet wat ik nog meer kan doen.
Ik weet niet wat ik moet doen om... Die assist gaat hem nooit meer worden. Wacht even. Wacht even. Nee. Zag je wat hij deed? Hij had... Oh, wacht even. Ga in de kant. Ik ga niet passen, want die... ze doen niks. Waarom schiet je niet op... Weer de bal. Weer de bal. Zie je wat ik bedoel? Dat had gewoon een doelpunt moeten zijn. Gewoon meteen schieten. Ik ga verdedigen. Hij gaat hem terughalen en dan ga ik hem opwachten. Hij gaat hem terughalen. Hier. Afgelopen. Scheidsrechter had gewoon meteen moeten fluiten. Maar maakt niet uit. We winnen met 1-0. Het is zo lang geleden. We winnen met 1-0. Hé, laten we rustig genieten van deze. Laten we rustig genieten van deze. We moeten echt vechten voor elke punt. Elke overwinning. Elk duel. En dat vind ik wel lekker. Want op deze manier, geloof me, hier word je beter van. Later, wanneer we spelen bij Real Madrid of zo, Arsenal, maar niet eens uit waar. Sowieso gewoon een topploeg. Maar dit zijn de momenten waarvan je gewoon beter wordt. We gaan naar de laatste wedstrijd van deze aflevering. Ik had de winnende gemaakt. Ja, dat weten we. We gaan simuleren. We zijn er 72 algemeen. Schotkracht is omhoog gegaan. Die is super belangrijk. Afmaken staat op 75. We gaan lekker. 72 algemeen nu. De laatste wedstrijd. Oké, laten we even... Ik wou niet hierin. Even kijken. De laatste wedstrijd is tegen Waldhof. Ja, plek nummer op 10 met 13. Wij staan op plek 15 met 10. Even kijken. Oeh, we zijn nu in 73 algemeen. Afmaken, 6 of 7. Oké. Volgens mij is dit niet echt een hele goede opstelling. We gaan het opnemen tegen Waldhof. Ze doen het ietsjes beter. 3 punten meer dan ons, maar... Dit is zo'n wedstrijd die we kunnen winnen, man. Sowieso. Maar ja, ik weet niet, man. We hebben tenminste de vorige wedstrijd gewonnen. Dus we hebben weer een soort van flow te pakken. En ik heb gescoord. Ik heb gescoord 2 wedstrijden achter elkaar, hè. Heb ik al een hat-trick gemaakt? Volgens mij niet, hè. Het wordt tijd voor de hat-trick. Ik denk het wel, man. We gaan even kijken naar de formatie van Waldhof. Ja, man. Laten we maar gewoon even kijken naar de formatie. 4-5-1. Dit is een lastige. En we hebben volgens... We spelen sowieso niet met onze sterkste elftal. Coach. Kut. We zien daar... Oh! Die assist. Ik was zelf verrast over die sprintactie van mijn teamgenoot. Maar die moet hij gewoon afmaken. Oké, dit is de kans. We gaan het gewoon eens aan. Oké, wacht. In de ruimte. Ik kan gewoon... Het mag gewoon niet, man. Ik kan gewoon... Dit kan gewoon echt niet, man. Kurt, alsjeblieft. Pasen. Kom op, jongen. Serieus, kijk naar die paas. Hey. Over de verdediging heen. Ik heb hem gewoon. Ik heb hem. Lekker. Oké. Ik zie daar een gaatje. Die actie, die kleine skill move ertussen. Ik laat het zo zien, man. Laten we eerst even genieten, man. Laten we genieten. Wat een doelpunt. Kruising. Afmaken is nu een 76 of zo, dus we gaan steeds beter schieten. Kijk die actie van mij. Hier, die actie. Kijk die actie. Bos. Gewoon het bos in. Draai om. Ik zie jou. Ik zie... Wat? Dank je. Oh, als het geen assist... Het is een assist. Yo! Ik heb mijn assist binnen. Ik druk per ongeluk op dat knopje. Maakt niet eens uit. Maar kijk naar die assist. Hier, tik. Hier dacht ik echt waar. Super fraude. Want hij werd gewoon toch aangetikt, hè. Gelukkig is het een doelpunt. Gelukkig heb ik mijn assist. Maar het was weer net aan me. Ik ga niet klagen. Een doelpunt en een assist. Het is een tijdje geleden dat ik gewoon zo goed heb gepresteerd, man. Dit is wat ik wou. Dit is... Bro, dit is wat ik net wou.
Ik heb hem nog. Ga aan de kant, aan de kant. Dribbelen plus 1. Ja, oké. Okay. Ik probeerde het maar. Ik had niet echt die acceleratie. Jammer, man. Ik had gewoon moeten schieten van afstand. Ja, yeah, maar gaan we echt klagen? 2-0 overwinning. Directe concurrent. We hebben het gat gedicht. Ze hebben nu evenveel punten als ons. Wat een lekker einde van deze aflevering, man. Wat een lekker einde. We gaan even kijken hoe we ervoor staan nu. We staan op plek waar? Waar? 10. We zitten in de top 10. We zitten in de top 10. Kijk eens aan. Het gaat naar... Even kijken. Nee, man. We doen nog wel echt mee, man. Het gaat naar Dynamo Dresden is 7 punten. Dat is best wel veel. Maar in de top 10, bro. Ik ben weer de topscorer in de Bundesliga 3. Wunder ligt op 2. Stoppelkamp op 3. Maar ik ben gewoon weer bovenaan. Precies zoals het hoort. En ik heb een assist gegeven. Ik sta nu op plek 7. Met hoeveel? Ik heb er 2. Ja, tuurlijk heb ik er 2. Ik heb pas... Bro, wauw. We zitten gewoon in de top 10 van de Bundesliga 3. Ik ben de topscorer en qua assist op plek 7. Hé, ik had het niet verwacht. Want als je kijkt naar de eerste twee wedstrijden. Ik dacht echt, dit wordt echt zo'n aflevering, man. Maar goed, dit is het einde van deze aflevering. Je weet hoe het werkt. I'm out, ski.